Ik denk dat we maar moeten beginnen met de eerste opname. Zijn jullie er klaar voor? Dan tel ik af. Intro. Opbouwen. Beat gaat helemaal los. Zijn de camera's klaar? Ja? 3, 2, 1, doe maar. Kom op jongens, kom op. Laat je gekste moves zien, gekste moves. Kom op, hey! Kom op, allemaal! Kom op!